Michel Vonk, ruim 2 uur getraind. Was het nodig? Ja, we zijn nog steeds in de voorbereiding. Hè? Dus, maar als je goed gekeken hebt, zitten er heel veel rustmomenten in. Totaal 2 uur, maar met pauzes is het altijd wat minder. Ja. Morgen zijn jullie precies een maand bezig. Hoe is het bevallen, de voorbereiding tot nu toe? Nou goed, we hebben gelukkig de hele tijd met een hele grote groep kunnen trainen. Dat maakt het altijd prettig. Want dan kun je ook in wedstrijden wat meer rust inbouwen. Als je maar met 16 of 15 al die wedstrijden moet gaan spelen, dan is de belasting al meteen heel hoog. En dat hebben we in de training ook natuurlijk kunnen doen. Dus. Je bent volgens mij nog druk bezig om je selectie samen te stellen. Je hebt 4 testspelers rondlopen. Kan je ze eens stuk voor stuk noemen wat voor jongens het zijn en waar ze vandaan komen? We beginnen met 2 Australische jongens. Die zijn binnengekomen, allebei via makelaar en via contacten. En die hebben gevraagd of ze bij ons op proef mochten komen. En, we hebben natuurlijk onderzocht wat ze konden. Eén is een middenvelder. Ander is meer een speler die op meerdere posities uit de voeten kan. Rechtsback, linksback, centraal, op middenveld. Dus allebei misschien wel bruikbare spelers. De derde is een aanvallende middenvelder, André Morgan. Hij heeft in het verleden bij Ajax gezeten en in Engeland gevoetbald. En, die is ook via contacten binnengekomen. En dan de laatste, Johan Boli. Die heeft bij Roeselaar gezeten, linksbuiten, rechtsbenig, maar wel, en alle 4 zijn gewoon al 10 dagen hier, dus we hebben een aardig beeld van ze kunnen krijgen. Ja, wanneer ga je daar een besluit over nemen of je ze er graag bij wil hebben? Ja, binnenkort. Dus dat zal binnenkort zijn. Spelen jullie morgen nou een oefenwedstrijd of niet? Nee, ga niet door. Oké, dan wat anders. Johan Koelman is teruggehaald bij de selectie. Ik sprak hem eind mei en toen zei hij best wel stellig van ja, ik wil eigenlijk verder kijken of gaan studeren. Maar hij is toch teruggekomen. Kan je dat eens toelichten? Nou ja, wat je zei, hij heeft in eerste instantie gekeken of hij een andere club kon vinden voor zichzelf. Eventjes buiten Telstar kijken of hij op een hoger niveau ergens aan de slag kon. Dat is niet gelukt. En hij heeft ook duidelijk gezegd van ja, ik wil bij Telstar blijven, want daar heb ik het eigenlijk altijd naar mijn zin gehad en ik wil daar in combinatie ook een studie gaan oppakken. Nou ja, daar heb ik met hem over gesproken. Kijk, ik heb gezegd, ja, als je zegt ik wil niet blijven en later wel, dan vind ik, ja, dan moet er wel een goede drive op zitten. En daar hebben we een heel goed gesprek over gehad. En ik ben tevreden hoe die er nu bij loopt. Ja, maar gaat u dat combineren of heb jij gezegd van, nou, of die studie of het voetballen? Ja, de studie is natuurlijk geen opleiding overdag. Dat is vaak een studie in de avonduren erbij. Maar goed, hij kiest ook wel daadwerkelijk voor de studie. Dus dat vindt hij ook belangrijk naast zijn voetballen. Want hij vindt voetbal heel leuk en heeft dat goed bij Telstar gehad. En vandaar dat hij weer terug is. Afscheid genomen van Oger Klos. Waarom? Nou, eigenlijk had ik mijn eerste gesprek met Oger in mei. En op basis van het vorige jaar en wat ik van hem wist, heb ik hem gezegd van nou, we gaan in de voorbereiding met elkaar aan de slag. Kijken of of de berichtgeving die omtrent jou is anders wordt. Ik ken je niet zo heel goed. Ik heb niet dagelijks met je gewerkt. Daar heeft hij 4 weken de tijd voor gehad. En uiteindelijk heb ik besloten dat het niet veranderd is. En daar hebben we afscheid genomen. Almo Baraki ontbreekt. Hij is geloof ik met het nationale elftal van Irak op trainingskamp in Georgië. Wanneer komt hij terug? Ja, dat is een trainingsstage die in eerste instantie 1 week zou duren. Alleen blijkbaar hebben ze nog een wedstrijd ertussen gekregen en hebben ze gevraagd of hij nog 1 week langer kon blijven. Goed, anders moest hij blijven heen en weer vliegen. En als het goed is, dan speelt hij die wedstrijd en betekent dat hij dan ook daadwerkelijk goed bekeken is. Dat hij alleen bij de kwalificatiewedstrijd eventueel opgeroepen wordt. Ja, ik denk voor de jongen heel leuk, maar dat het voor jou misschien wat minder is omdat je hem een aantal dagen ontmist. Ja, dat was wel de eerste gedachte natuurlijk. Je mist hem een lange periode in je eigen voorbereiding. Je bent bezig met je team. Gelukkig traint hij daar ook pittig, dus dat de fysieke gesteldheid dat zal wel in orde zijn. Alleen jij hebt hem 2 weken niet rond het team gehad, dat is jammer. Tot slot, je bent vanaf eind mei aan de bak bij Telstar. Is het je meegevallen die periode, met name het halen van spelers en de onmogelijkheden die Telstar toch wel heeft? Nou ja, op het moment dat ik met Telstar in gesprek kwam, zag ik daar natuurlijk een enorme uitdaging om dat wel snel voor elkaar te krijgen. Moet altijd maar lukken, maar inmiddels met mijn ervaring en mijn netwerk wist ik wel dat ik wel genoeg spelers bij elkaar kon krijgen om in ieder geval goed te starten. En dan moet je kijken of het niveau allemaal bij elkaar past. Nou, tot nu toe ben ik daar wel tevreden over, ja. Want ik neem aan dat je die jongens waar je mee spreekt, je kan ze niet overtuigen op een dikke, vette salaris wat ze krijgen. Maar meer op de visie die jij hebt en lekker aan de bak investeren in jou, neem ik aan. Ja, het is een plaatje wat je de spelers voorhoudt. En financieel is dat vaak een tegenvaller.
Want dat is bij Telstra gewoon duidelijk aanwezig. We hebben niet een grote portemonnee. Maar goed, we zijn wel bezig met betaald voetbal. En we kunnen wel op een bepaalde manier werken met elkaar. En daar heb ik heel veel spelers mee kunnen overtuigen om toch voor Telstra te kiezen. Die jongens die nu op het veld staan, is dat de selectie waar je mee gaat werken? Of verwacht je dat er misschien ook nog wat uit Hooggoed komt? Nou ja, we zijn eind juli. We hebben dus in principe nog een maand de tijd om de selectie helemaal op sterkte te brengen. Alleen onze competitie begint al 11 augustus. Dus ik hoop wel zo snel mogelijk dat we bijna tot de volledige selectie komen. Want dan kun je ook met elkaar het seizoen beginnen. Alleen je weet zelf ook wel dat in de laatste dagen er veel gebeurt nog. Veel spelers op een ander moment of een andere keuze maken. En dat is vaak in de eindfase van de deadline. Dus ja, we wachten het af. We hebben altijd nog wel wat ruimte als het in ieder geval beter is wat we hebben.